De familie Oppenhuizen had haar een huis al 2 jaar te keer staan. Op de aard van de neerstritten nummer 31 in Leeuwarden. De iepenhoezendij van Jood is voor haar van grut belang. De belangstelling is goed, maar als het ook wat opsmiet. Ik denk dat het dit keer goed komt. En dat ik dus volgende week weer compleet bezichtigingen heb met de makelaar. Zo, je bent positief. Ja, ik ben ook zeer positief. Omdat iedereen ook naar een formulier vraagt op waar de gegevens op staan van de makelaar. En de mensen die dus hier vanmorgen zijn, die zijn zeer positief over het huis. Het ziet er goed uit. We hebben meerdere huizen bekeken vandaag door de open huizenroute. En dit is ook nog niet de laatste, maar ja, wie weet. De Iepenhoezenroute is onderdeel van het wenoffensief van de provincie. Daar hebben we de komende maanden alles ontdien om de Frieske wenningmerk een extra impuls te aan. Bekliks met subsidieregelingen voor renovatie en energiezuinige maatregels. Een goede zaak, vindt Herman Oppenhuizen. Want er gaat net ook de vragen over de subsidie. En die subsidie kan je dus krijgen op renovatie van een keuken bijvoorbeeld. Vloerisolatie, spouwisolatie. En dat zit in principe in het huis nog niet. Voor de familie Oppenhuizen is het Jood een spannende dag. Ze willen zo graag haar een huis kwijt en dichter bij de familie wenjen. Wij willen graag naar onze kinderen toe. Dus in Ens, in de Noordoostpolder. Ja, daar wonen ze. En de kleinkinderen wonen er ook. Dus je hoort ook een beetje erop of eronder? Ja. Want 2 jaar vonden wij wel erg te lang. Maar we zijn nu allebei met pensioen. En nu hopen we maar dat het ons lukt. De Iepenhoezendij in Friesland lukt Jood wat meer bezoekers in vergelijking met de laatste keer in Jellelien. Ik heb er direct al een aantal huizen verkocht, zo meldt NVM Friesland.